Op zaterdagochtend zijn de peuters en kleuters van Harmonie Sint-Joep uit Sittard al vroeg actief. De kinderen en ouders van de Beren, Botje en Kortjakje groepen hebben dan hun muziekles. Vrijwilliger, dat kan je al van jongs af aan de kans krijgen om te ontdekken, is muziek maken het voor mij. En eerder was het allemaal vanzelfsprekend. Hè? Dan gingen ze naar de muziekschool, dan kozen ze muziek op schoot. En dan kozen ze van daar uit de rollen. Wie die muziekschool stopte dus ook dat stukje. En dan merkten ze dat verenigingen wel het lesgeven uiteraard op gingen pakken, want dat hebben ze nodig hè, voor de leden die er al zitten. Maar dat er ook signalen kwamen van ouders met jonger kinderen van hey, hoe ga ik daar nu met haar? En toen dachten we weer, Esther en Logis moesten erin springen. Dus dat hebben we gedaan. Dus we zijn inderdaad begonnen met laten we ons kijken wie voor van jongs af aan voor iedere leeftijd gaat kunnen bijen. En dat betekent dat de jongste hier terecht kunnen, de allerjongste voor Beren Botje en de kinderen vanaf 4 jaar voor Kortjakje. En welkom aan Adam en zijn broers. Het is kennismaken met. Dit zijn ook kinderen die zitten nog niet op school, hè? Die hebben nog niet zo heel veel sociale contacten. En de merk zie je heel erg dat die echt samen aan het ontdekken zijn van wie duizenden dingen samen. Samen muziek maken is er natuurlijk ontzettend geschikt voor. En wat de hoofdmoot is plezier in muziek. En dat doen ze door te zingen, maar ook te dansen en vooral niet de hele tijd stil te zitten. Lopen met mijn voeten, stampen, stampen, stampen. Stampen met mijn voeten, springen, springen, springen. Springen met mijn voeten. En 1, 2, 3, ik ga rennen, rennen, rennen. Rennen op mijn voeten, rennen, rennen, rennen. Rennen op mijn voeten. Wow. Ik vind de muzikale educatie van mijn kinderen best wel belangrijk. En het is dus toch dat vaak op jonge leeftijd dat ze daar gevoelig voor zijn. En in spelvorm, zoals dat ze dat hier doen, in combinatie met de harmonie die hij onderspeelt, wat toch vaak interessant is. Ja, vind ik dat heel leuk om daar met de jongens naartoe te gaan. We maken muziek met z'n allen en dat doen we met zang, met instrumenten, met beweging. En daarbij werden verschillende muziekgenres daarbij aangekaart. Dus niet alleen kindermuziek, maar ook inderdaad een stukje klassiek voorbij, een stukje modern. En elke week is dat anders. Na al die inspanningen is het voor de Berenbotjes hoog tijd voor een drankje. De schoon weer aan en plaatsmaken voor de volgende groep, de Kortjakjes. Daar komt er langzaam meer structuur in de zin van dat ze zoiets van, hey, hier waren ook echt al dingen geleerd. Ze gaan zonder dat de kinderen dat overigens heel bewust in de gaten hebben, maar ze gaan al ritmes klappen. Er komt, gaat weer op in de cursus alles een grafische partij bijvoorbeeld voorbij. Ze leren heel bewust luisteren naar muziek en daarop te participeren met een instrumentje wat ze in de hand hebben. Dus ja, door tijd gaat meer nog steeds het muziekplezier voorop, maar ze beginnen ook echt al stapjes te zetten in een stukje leren, luisteren en maken van muziek. Het wordt heel afwisselend gedaan. Ze doen het met boekje en dan met geluiden, hard, zacht, tellen. Ze doen met muziekjes erbij, dansen erbij. Het is heel leuk, heel afwisselend. Hij vindt het ook iedere keer leuk. Hij vraagt ook iedere keer wanneer gaan we weer naar de muziekles. Dus nee, ik vind het wel heel leuk, de muziekles. Ja. Mijn muziekles is altijd een veilige plek, dus als ze willen mogen ze ook natuurlijk meedoen. Maar als ze denken, oh dat vind ik niet fijn, dan mogen ze ook even op de kant gaan kijken en zitten. Maar ik denk dat het wel mooi is als ze ook samen spelen of samen dansen. Of als ze bijvoorbeeld als vandaag standbeelden worden. Uitdagingen zijn er altijd en uitdagingen hier liggen en op het financiële vlak, want we dragen als vereniging door best een substantieel bedrag aan bij, terwijl dat eerder natuurlijk op een muziekschool niet hoefde. Uitdagingen liggen ook op het vinden van docenten, want die zijn er niet zo heel veel. Cultuurperron ondersteunt daarbij, ja. Maar er zijn al de nodige docenten gestopt. En niet omdat ze het niet leuk vonden, maar omdat het iedere keer maar kleine brokjes zijn die ze hier kunnen geven. En als die gaat anders substantiëlers voorbij zien komen, ja, dan gaan ze dat logischerwijs doen. Dus daar zit wel een uitdaging ja, in het zorgen voor continuïteit. Wil je er eens op blazen? Nou, dat ging al best goed nog eens. Okay.
Nou, normaal gesproken is muziek bij ons wel de uitlaatklep. Zeker nu richting de vastelavond zingen we veel samen. Maar ja, het is inderdaad wel gaat wat meerdere keren op een dag terugkomen bij ons in huis. Of voor het slapen gaan, of het eten. Dus, En volgens mij wordt je nu tijd om naar huis te gaan. ik denk inderdaad dat langzaam de piep een beetje leeg is. Wilst u nog olifantje in de bos zingen? Ja, doe maar. Ja? Zing maar. Olifantje in de bos staat Anders. je En dan krijg je zijn olifantje. Doe maar de microfoon. Mama, toch niet? los. Goed zo. Applaus. Hey. Tot ik dan.